Van 2009 op 2010 had Sportclub Heerenveen een omzet van goed 29,5 miljoen euro. Joeterdij is de ieromzet 24,5 miljoen euro. Oftewel, de voetbalclub is er in relatief korte periode goed 5 miljoen euro op achteruit gegaan. Hier werd de spelerselectie overombracht van 32 naar 24 man. Maar dat is nevens de directie net genoeg en dus wordt er snijd in het personeel. In Oeren gaat het om 20 volslijnde baan. Wij doggen dat door het hele bedrijf. Overal weer een stukje ondersteuning plak vindt. Haast het over commerciële zaken, maar dat haast het ook over de kidsclub, over communicatie. Wij gaan naar elke afdeling zien en zien hoe kunnen we onze activiteiten wat minderen en dus ook wat minder mensen inzetten. Zes mensen krijgen dwongendien. De helft van de tijdelijke contracten wordt net verlengd en een aantal meiwerkers keer met pensioen. De zwaarste klap is de voor Sportclub Heerenveen TV, de eigen televisieploeg. 4 meiwerkers krijgen dien. De eredivisieclubs die gaan een overeenkomst met Eredivisie Live om een x-aantal programma's on te leveren. Nou, en Heerenveen is daar één van. In het verliezen is er bij Heerenveen de keuze maken om daar een eigen tv-afdeling van te maken. Daar werken op dit moment 4 mensen, maar wij hebben daar ook een volledige studio, montageruimtes, neem het maar op. En die kosten drukken te bot op de begrutting. Heerenveen TV zult de goed keper maken worden door een extern bedrijf. De klap komt hut om bij de voetbalclub. Maar ook door afvallende sponsor- en media-inkomsten is de bezuinigingsmaatregel nevens de club pijnlijk, maar wel noodzakelijk.